Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze tweede aflevering over de familie Goemans van het Kerkpad gaan we terug naar 1946. In Leunen trouwt Jaap Goemans dan met Mariet Jansen. Als Mariet door een noodlottig ongeval om het leven komt, hertrouwt Jaap met haar zus Martha. De jongste telg van de familie, Ben Goemans, heeft dan al zijn eerste heilige mis opgedragen hier in de weer herstelde Grote Kerk. Kijkt u mee naar mooie familiebeelden uit Leunen en Venray. Op 27 augustus 1946 vindt in Leunen het huwelijk plaats van Jaap Goemans en Mariet Jansen. Mariet is een dochter van de Leunse hoofdonderwijzer Jan Jansen en Johanna van den Berg. De hele familie is natuurlijk present. Vader Chris en moeder Goemans, vader Jansen en zoon Wim. Mart van de Poel en Marie van den Berg. Anton Jansen, Truus Goemans en Cor Akerboom. Piet en Riet Jansen. Helma Goemans en Jan Schuttelaar. Joos Jansen, Pie Goemans en Harry Besselink. Mat Goemans en Nelly Verheggen. Nel Goemans en Jan Jansen. Een jaar later wordt dochter Hanneke het eerste kind van Jaap en Mariet geboren. De doopplechtigheid vindt plaats in de Heilige Catharinakerk van Leunen. Samen met de grootouders mocht tante Jo Jansen, die wijkverpleegster is, Hanneke naar de kerk dragen. Na de doopplechtigheid feliciteert pastoor Vostermans de familie Goemans en Jansen. Helaas is het huwelijk van Jaap en Mariet maar van korte duur. Door een auto-ongeluk overlijdt Jaap zijn vrouw en hij blijft achter met 3 kinderen. In 1951 hertrouwt Jaap met Martha Jansen, de zus van zijn overleden vrouw Mariet. Het bruidspaar Jaap en Martha op weg naar de kerk in Leunen. Samen met de familie Goemans en familie Jansen. Ook de 3 kinderen, Hanneke, Annemie en Chris gaan met vader Jaap en hun nieuwe moeder, tante Martha, op weg naar nieuw geluk. Na de huwelijksinzegening vertrekt het bruidspaar met dochter Hanneke naar de woning van de familie Jansen aan de Leunse weg, waar het feest wordt voortgezet. De hele familie is feestelijk gekleed. De heren zijn allemaal keurig in jacket en met hoge hoed. Bij de woning van meester Jansen, recht tegenover de meisjesschool, is het druk. Er is veel bekijks.
Wanneer iedereen binnen is, kan er geproost worden op het huwelijk van Jaap en Martha. Helma Goemans en heerom Monseigneur Goemans zijn inmiddels ook gearriveerd. En is het tijd voor een gezellig borreluurtje. Als het bruidspaar even andere verplichtingen heeft, gaan Nel Goemans en Frits Troeken op verkenning in Leunen. De Leunse weg is dan nog een verharde grindweg. Ook de dames gaan even alleen een ommetje maken. Ondanks alle drukte besteden Jaap en Martha aandacht aan de kinderen die in de tuin van Martha's geboortehuis ravotten. In diezelfde tuin bewonderen Monseigneur Goemans, tante Marie van der Poel en Marie en Chris Goemans samen met het bruidspaar de mooie fruitbomen van de familie Jansen. Jaap, Martha en tante Jo vinden het allemaal prachtig. Zeker wanneer Monseigneur Goemans en grootvader Jan Jansen Hanneke aan de hand nemen . Opa Chris Goemans ontfermt zich over kleinzoon Chris. Terug naar het kerkpad in 1950. Niet alleen neefjes en nichtjes, ook ouders en familie vergezellen Ben Goemans op weg naar zijn eerste heilige mis in de pas herstelde grote kerk. Er is veel bekijks op de Grote Markt, wanneer onder begeleiding van de Venraagse Harmonie de mooie stoet voorbij komt. In zijn eerste heilige mis wordt Ben Goemans bijgestaan door onder andere kaplaan van Leipzig, maar ook door pater Domitius en zijn talrijke misdienaars. Deken Berden assisteert Ben bij de Eucharistieviering. Op het einde van de heilige mis geeft Ben Goemans aan iedereen zijn priesterzegen. Na alle plechtigheden gaat wederom onder begeleiding van de harmonie het hele gezelschap in een feestelijke stoet terug naar de versierde woning van de familie Goemans aan het kerkpad. De misdienaars, de neven en nichtjes van Ben,
Deken Berden en de Kaplaans, Ben met zijn ouders en de familie. Na het officiële gebeuren is er in Huize Goemans nog een feestelijk diner voor familie en genodigden. Vele Venraayse geestelijken geven acten de présence, want het is goed toeven bij de slagersfamilie Goemans. Mathieu Arts, de kerkorganist van de Grote Kerk, zorgt voor de muzikale ondersteuning. Inmiddels staan de misdienaars van de Grote Kerk al ongeduldig op het kerkpad te wachten. Ook zij zijn uitgenodigd op het priesterfeest van Ben Goemans. De jeugd vermaakt zich goed en kan het goed vinden met pater Domitius. Wanneer het feest voorbij is, wordt door de buurt de ereboog en versiering weer opgeruimd. Op de achtergrond zien we nog de textielwinkel van Emmerink. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.